Snip, snap, snorn, vooral schreem en vertel door Jan de Jong. Scharrelderij. Ze huverde en hieperde van kolen. Kroop nog stiever in hun van bezakje En keek over sloffe wegen bij Baalke dus duste was. Bischinsel van lanteenpool bebaarde zij op de te kieten. Bus was lood, zag ze. Heel dag was Hamke met moeke Drak in de weerweest. Aan begin van de week had ze zomaar bij waarmeten vroeg of het goud was dat de verkeerde zotterdag komen zo. Pa verslook zok en liet van schrik lepel in zoepen brei vallen. Wel of dat wel wezen moest, wil hij weten. Hij keek moeke aan. In vraag, toch wist ze zeker van, of nooit? Moeke was al een zetje raar en begon voldoorlijk tafel af te roemen. Ja, dat wist ze, maar dat deed er niks aan af. Laat je braatje Wubbo wil weten of hij ook op voetbal zat. Moeke mokte dodelijk neer. Door moesten ze zotter de hoop maar eens naar vroegen. Pa? Was Ridderslo. En nou was zoiets en zoals om van Buzel. Huile week was er nooit meer over Moet ik zei dat ze tegen pa zegt haar dat hij zo gedroog zal. Waarof ze door met bedaalde, wil hij weten. Had dat hij maar eens aan vrouwger, dat we voor het eerst bij toes kwam, moest denken. Hij moest ook maar eens inhouden met als eenmaal maaljogerij. Het lotje bruidje van zes, een lijf jonkje, woog geen alles wei. Hij was no kommetje. Zij was al twintig. Moeke, haar vrouw ger'n mol of wat een miskroom had, noor zij, zij geboren was. Dokter zei dat er geen potjes meer komen zon. Jorn Loter rui pa en bij het eten. Dat moeke leerste tijd wel wat rusten. Een slootgrove was er niks bij. Ze grauwde als kool. En dacht toch maar eens bij dokter lastig Die hij begreep er al niks van. Maar moeke wel. Het klein kommetje, wat naai zien, strikplein en rikje verwaarschouwd stond, werf het potje we moest het heiten, dat hij er was. Naar opa. Moeke haar eerst naam de naam dacht. Om reden opa zijn bijnaam. Pa, woon nooit om Opa werd nou ook kloopjes weg, de we wubbo knien neemt. In meisten een volk dat er den een paar kinder was. Maar dat was het niet. Het was om reden opa. Hal dag de mum om. Nou hij er ook nog neige gebit bij kreeg, knarste hij er ook nog bij. Opoe moest diesel maar eens beter onder de kronen afspouwen, zei ik, en laagde dit. De opoe eerst de maal in de wijk keek naar haar, ze beneden in de kamer, maar ik Ja, jongens, kreeg zien opa. En ik moest hard lang. Opoe, haar uur op rood naar den. Paar vroeg of ze daar aan zijn notjes of aan zijn stadje zijn haar. Moeke was gelukkig boom. Wubbo was moeke's luchtje jonkje en weer stokstief verweend. Bus was maar acht minuten over tijd. Ze was blij om weer te zijn. De kale, sloffe wind ging het gauw doeknekt Steven haat op Oezan. zijn. Pa, haar alleen sting moeke ropen. Mies, gon nou toch eens een mooi rustig zitten. Hul dag of je drak aan het schoon bent. En nou loop je nogal in en weer te birsen. Het had hier in Jorden nog nooit eenmaal zo schoon geweest. Het duurde pa eigenlijk al oren Om reden een glaske met lekkere schoorden op de in staan. En hij zin en koffie haar. Bij geluk kwamen ze net achterom. Haam voorop, rood in Pa, Moeke, dit is haam. Haam gaf elk een haat, Moeke, een aaibos mooie bos frisse blam En pa een half kaan alle kloren. En Wubbo kreeg een dikke reep sukkelo. Het was erg noffelijk, de hond. Pa was goud op dreef. Om reden hij hem smokte, en al dag aan je neven lustte. radio op een blitzpul zet, wer vroeg pa hemt, hem hemt van het garof. Wat of zien pa dee, en woer hem woonde en werkte, en of hij een goud trekte met haar. En naar welke kerk dat ze ging, en of hij ook al onder Dansweers was. Hij bleef bedoord. Moeke. Zat er in stillegheid bi, in genotterde. Duilde owie met botter en kettertong. Schoon koffie en gaf wo nodig een ander stuur en brood. gedurig nikte zij mol naar Haemke. Zij begreep hem kenner. Hoopt, was maar zo om. Daar Haemke dacht dat Haem weer om mos kwam pijn Ja. Die moet wil maar even naar de bus brengen, nooit. Moeke schoot in het eind. En schonk pa een klokje. Ach, zegt ze. Schenk ik die net oin in? Moud hem maar weer om in vlees, zeker? Dat huifde nooit. Pa bleef toes. Hamke moest om dit maar alleen nog naar de bus brengen. En Moeke gniffelde. In zo geliek vlees onder een kelder zit. Pa kon dat of ook wel, zei hij vroeg hem of hij aankomende zotterdag weer kwam. Van pa, moest hij maar wat vragen komen. Dat, als er nou een smerens op dit komt zou, een wuur die moest hij zijn stevels en overal ook een metnemen. Hij haar pa met verstand aankeken. Hij was er glad abuis van. Maar, hij zonde ween. Aan de doogs, dat hem kind achterhoos was, hoorde ze een paar boeten met buurman Daar ons Haem kind maar jong trof, maar met een gooi betrek. En dat Haem om vot kwam de zotterdag voormiddag helpen toehoken. En noormiddag werd ze de dekpan van ijs op steen Een best jong. En pa zal aan de week voor doorlijk een bij bouwen voor Als vroeg of de eerdoogs nog woons kom. Haben i en habenke. Et højre håndbog gav tog.